Als je alles uitrekent, dan komt je uit op een gemiddelde van 84 punten. En daarmee bist je de winnaar van tafel 18. Het scheelde maar honderdste, maar Gesina Goudberg is de winnaar van tafel 18 2015. De insidierswedstrijd van de Aronde Size Weekend kwam Joert Tassinay maar de finale. Maar Jelwie de wedstrijd werd nog lang net wist dat ze de finale wil hellen zoeken. Ik heb wat goed te maken met mijn boerse presentatie van vorige keer. Maar op smaak? Het ziet een beetje boers uit, een beetje grof uit. Ja, die kant ben ik ook echt bewust van. Oké. Maar met haar dessert scoorde ze vol hege punten. Oh, wat heb je met je presentatievaardigheden Ja, gedaan? dat valt voort op. Wauw. Wat mooi. En in de finale die ze maar haar menu net onder voor het zinstanders, Michiel en Evert. Al wie ze zelfs net helemaal tevreden. Het dessert is niet geworden wat ik voor ogen had. Ik zou een lepel maken van chocola, maar ja, ook niet gelukt. Ik heb het schabloon thuis laten liggen. Dags is het haar slagen, gezien hem al haar zelfs de beste amateurkok van Friesland nemen. Tafel 18 is aanstaan te zien naar Joert en ik op de website omroepfriesland.nl/tafel 18. Jeetje! Oh, dit had ik echt niet verwacht.